Een hele goede avond allemaal. Leuk dat u weer kijkt naar een nieuwe aflevering van het Sinterklaasjournaal. Mijn naam is Cristiano en leuk dat u er bent. De Sint is in het land, samen met de Pieten. Pepernoten overal, tijd om te genieten. De Pieten zijn de bom, dat zul je vast wel weten. Maar de Sint mag je niet vergeten. We roepen Sinterklaasje. Met zijn grote lange baard. Sinterklaasje zit altijd op zijn witte paard. Sinterklaasje, een hitte mega gave staf. Het is zeker, zeker Sinterklaasje. Voor de mensen die de eerste aflevering gemist hebben. Nieuwslezers hebben altijd een super mooi papiertje in hun hand. Waarvan ze nou altijd doen alsof er iets op staat. En waarvan het heel nuttig is. Maar in wezen is het gewoon voor de show. En om dat te benadrukken doen wij dat ook. Elke dag, maar gaan we steeds extremer. Vandaag aflevering 5 zijn we bij een klok geëindigd. Waar gaat het heen? Wat moet ik volgende keer in mijn hand houden? Laat het even weten in de reacties. Stuur een mailtje. En wie weet heb ik dat morgen of overmorgen in mijn hand. Laten we snel doorgaan naar wat we gisteren hebben gedaan. Gisteren hadden we natuurlijk over het salaris van Arthur Nicolaas. Miljoenen aan belastinggeld gaat erheen. En we zagen wat verdeeldheid. Sowieso in de Tweede Kamer, maar ook onder de burgers. Ja, het is natuurlijk een moeilijke kwestie, maar belastinggeld is nou eenmaal belastinggeld. En ja, dat blijft altijd lastig waaraan dat wordt uitgegeven. Eigenlijk is daar nooit tevredenheid over. De ene persoon wil het meer uitgeven aan scholen, de andere persoon meer aan onderwijs en de derde persoon meer aan Arthur Nicolaas. Even kijken wat mijn tekst ook weer was hoor. Oh ja, Rico. Laten we snel doorschakelen naar Rico. Rico, alles goed jongen. Oh. Volgens mij gaat hier iets gebeuren. Ja, Arthur. Rico, gaat het? Jij jat ons geld, ons belastinggeld. En één ding. We weten waar je aan moet. We zorgen dat je best bent. Want dat geld wat je van ons pakt, dat is van ons. Mensen aanzetten tot vaccinatie, of durf je? Zie je nou wat je doet? Huh? Zijn man maar ik is onherkenbaar toch? Dus Arthur, we weten waar je aankomt en we komen erachter. En je zwemt terug en geeft al dat geld aan ons. Doe dat normaal. Ja, ik moet gewoon pissen, baas. Ik wil nog even zoeken, maar ik ga nu het vliegtuig pakken. Ik zie je morgen. Ik zou zeggen tot ziens en ik houd het in de gaten later. Zoals we net gezien hebben, ja, ik hoop dat Rico goed is, maar het ging er even niet goed aan toe. Ik ben een beetje van mijn apropos. We zien jullie morgen. Ik ga proberen contact te leggen met Rico en met lokale eenheden in dat gebied. En ik hoop maar dat alles goed met hem is. Voor nu een fijne avond en ik denk dat ik jullie morgen zie. Even niet.